wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Nijwieke. Zo, het is je wat mooi waar. En daarom ga ik er eens even bij Wieke op bezitten. Zei Biboeloe, als er maar grutte stappen op een paardshil. Miauw, nee, Wieke, omdat het mooi waar is. Snap er ik meer van wat een onzin. Wat maakt het waar nou uit bij Soks? Miauw. Ken je het schelen, Jannie? Ik ga er dags heen. Als er bij Wieke komt, schucht de liekwols verheerd op. Hé? Wieke is aan het schilderen. Ja, mooi hè? Ik maak je een portret van die. Beerboeloe maakt nou even slokken. Een portret van mij? Maar waar ben ik dan? Vreeg er zuntjes. Als overal hè? Want het is abstract. Ja, die groene veegjes en dat mooie roze wolkje en dat blauw, dat pisto alweer. Is het net fantastisch? Het wordt Beerboeloe nou wat te volle alweer. Oh. Roze wolkjes en blauwe veegjes. Maar Sipke, daar liep ik nog net op. Zou er even lettertje in Sipke? Ik bedoel, waar ben ik nog? Ah, ik vind het wel heel aardig van Wieke dat ze deze schilderen wil. Goh, wat leuk eind. Ja, wees wat Sipke, hier leuk en zo. Dat wel vanzelfs, maar... Ja, En als er even letter voor de spiegel stiet, zucht er eens koert naar hemzelf. roze wolkjes en blauwe veegjes. Nee, die zocht ik niet in. Miauw, maar wat wist nou van wat een oor zocht? Misschien zocht een oor wel roze wolkjes en blauwe veegjes als er eens goed naar die zocht. Zou Jannie dan? Dit wordt Beerboeloe te mal. Ik liek je net op roze wolkjes en blauwe veegjes op groene stipjes. Nee, het moet uitwijzen. Ropt er nou uit. Ik zal eens vragen je een oren hoe ze mij zoeken. Nou, en dan zegt het zin. Miauw, ja. Nou, het zal mij benijden. Die ek? Mooi, maar wetjen. Blauwe stipjes en roze wolkjes en blauwe veegjes. En vooral lekker sliepen.